Een hele goede middag op deze woensdag. Het is 18 november. Ik ben klaargemaakt en leuk dat je weer meekijkt naar een nieuwe Ik Vlog. We hebben weer een beetje last van de zon in huis, maar nou ja, het is niet anders. Ik ga zo even aan de schoonmaak. Gewoon de standaard dingen, zoals elke woensdag. En ik hoop daarna boven nog even wat te kunnen doen. En dan daarna nog even bullet journalen. Dus dat is even de planning voor nu. Dus niet heel bijzonder. Ik heb gisteravond naar het perfecte plaatje gekeken. Was weer erg leuk. Ik heb er wel weer erg van genoten. Victoria moest er dit keer uit. En dat vond ik ook wel prima. Want ik vond haar foto's ook niet echt een van de mooiste of zo. Ze had ze heel vaak niet scherp. En ja, jij merkte gewoon dat het gewoon niet helemaal van een leien dakje ging. En ook de creativiteit was wat minder. Wat ik dan bij de andere kandidaten vaak wel zie. Daarna heb ik even Man bij het Hond verder afgekeken. Dat is altijd wel heel grappig. Want ze hebben echt de bijzonderste personen. Die scharrelen ze op. Dat was ook wel leuk. Verder heb ik de vlog al afgemaakt. En de foto's bewerkt voor het artikel voor vanavond. En ik heb Hugh gekeken en Rex. En Hugh is nu in tweede dode gevallen. Dus dat was ook wel heftig. Kom muis. Nu. Nee. Hup. En af. Dus ja, het is wel een heel mooie serie. Dus dat was verder mijn avond. Niet bijzonder, maar gewoon prima. Had ik verder nog iets te vertellen? Nee, niet zo heel erg veel. Nathalie was naar de dokter geweest en alles was goed. Dus dat was mooi. Nou ja, de persconferentie moeten we natuurlijk even over hebben. Het is altijd wel jammer dat er al heel veel naar buiten wordt gebracht. Er was verder ook eigenlijk niet heel veel nieuws. Behalve nu dat de bioscopen, de zwembaden, bibliotheken en dat soort dingen die 2 weken geleden gesloten waren, die mogen weer open. Wat ik verder wel een beetje vaag vind, is dat ze in eerste instantie zeggen de ja, ze noemen het, ze hebben daar zo'n mooi woord voor. Het heet wel lockdown, maar omdat de individuele lockdown die duurt tot januari sowieso. En later zeggen ze, ja nee, we gaan toch kijken misschien als het zo doorgaat dat we toch in december weer wat kunnen gaan versoepelen. Dus ja, ik vind het allemaal een beetje, ik kan er niet zo heel veel mee. Verder is vanaf 1 december de mondkapjesplichter. Dus dan moeten we dus echt verplicht het mondkapje op. Nou ja, ik was het mezelf al heel erg aan het aanrennen. Ik ben hem in totaal 1 keer vergeten bij 1 winkel. Maar verder eigenlijk heb ik hem al continu op. Dus dat is ook niet heel erg anders. Dus ja, verder is het niet, het was ook niet echt heel boeiend of zo, weet je. Omdat er al zoveel naar buiten komt, dan heb je zoiets van, nou ja, het zal wel. Maar goed, het is gewoon weer afwachten. En ik heb nu ook de cijfers nog niet binnen, dus we gaan het meemaken. Ik ga nu even water maken en dan ga ik even aan de schoonmaak. Ik ga even met de Plumo eerst even stofdragen. Want ik heb van mijn moeder dan die Plumo gekregen. En dat had ik gisteren ook al gebruikt in de gang en dat beviel goed. Dat ga ik nu ook eventjes in de kamer doen. Dan ga ik even stofzuigen en de kattenbak scheppen en alles afnemen. En ik zal jullie er gewoon bij zetten. En hoop ik daarna nog even naar boven te kunnen. Dus ja, tijd om wat te gaan doen. Thank you.
Nou, ik moest toch even een wasje aanzetten, want er was in... ik heb zo'n hangmandje aan de verwarming, er was in geplast. Dus die moest even gewassen worden, die heb ik erin gedaan. Toen heb ik ook een tasje van mijn DS en van mijn PSP heb ik erin gedaan. Want die had ik bij mijn oma meegenomen, maar die waren nog al zwart. Want die hebben toen de tijd in een huis vol roet gelegen na een brand. Dus die heb ik er ook even in gedaan. Ik heb even kijken of dat schoon wordt of dat het überhaupt werkt. Dat weet ik niet. Verder heb ik boven de papieren verder weggedaan. Dus die gaan morgen de kliko in. Ik heb nog weer een doos gevonden, maar daar kan denk ik heel veel wel van weg. Want er zijn heel veel dingen voor in huis. En ja, dat zitten allemaal herinneringen aan. Die ga ik toch niet meer in huis neerzetten. Omdat ik nu gewoon een hele eigen stijl heb. Dus even kijken of het in de kliko gaat. Of eventueel nog dingen verkopen. Moet ik eventjes naar kijken, dat weet ik niet. Dus dat. Verder heb ik nog eventjes geknutseld. Maar ook niet heel lang. In ieder geval is alles weer schoon. Dus dat is wel lekker. Ik ben alleen vergeten een lopertje te pakken boven. Die had ik eigenlijk nog even willen pakken. Ik denk dat ik die zo nog even ga halen. Ja, kan ik wel eventjes doen. Alleen even de deur een beetje dicht. Want anders gaat Nicky weer mee. Daar heb ik eigenlijk niet zoveel zin in. Zo, we gaan naar het donkere hol. Waar we echt bijna niks zien. Ik weet niet of jullie me nog zien überhaupt. Even kijken hoor. Lopertje, lopertje. Ja, hebbes. Dan kan die zo nog even op tafel. Want dat vind ik toch wel een beetje een erge punt. Hallo licht. Dat is beter. Zo. Trap weer omhoog. Eigenlijk wel een prima middagje verder. Ik ga nu nog even lekker relaxen. Even een lopertje op tafel leggen. En straks even douchen en eten. Vanavond kijk ik Steenrijkstraat Arm. Je hebt nog wel Rotterdam met Don, maar ik heb het idee dat het een herhaling is. Die ga ik dan niet kijken als herhaling is. Anders kan ik wel terugkijken, want ik heb nog wel wat dingen staan. Dus ja, nog genoeg te zien. Ja, morgen zal ik heel weinig vloggen, want ik moet morgen naar de dokter. Vertel ik jullie morgen even wat meer over en boodschappen doen. Dus nou ja, dat. Verder ga ik vanavond mijn artikel schrijven. Ik moet eventjes zorgen dat de video online of ingepland wordt. Ik ga You kijken en Rex. Dus dat wordt verder mijn avond. En waar ik wel heel erg ook op verheug is. Ik ben zo'n mooi boek aan het lezen. Ik had gisteren dat boek uit. En gelukkig komen deze boeken eigenlijk met twee tegelijk. Dus ik kon gelijk door naar het volgende boek. En dat vind ik dan zo fijn. Omdat ik dan zo benieuwd ben hoe dat afloopt. En ik het zo vervelend vind als je moet wachten. Maar ik kan dus gelijk door. En daar heb ik echt heel veel zin in. Super spannend, maar ook super leuk. Dus nou ja, goed. Ik ga jullie dan ook gewoon morgen weer zien. Want ik ga nu verder toch niks meer doen. Dus ik zou eerst zeggen, tot morgen. Een hele goede middag op deze donderdag. Het is 19 november. Ik ben klaargemaakt. Ik heb alleen nog niks op mijn lippen. Dat ga ik zo even doen. Ik moet zo meteen naar de dokter. Of zo meteen straks pas eigenlijk. Ik moet dan even naar de dokter toe. Want ze wilde mij zien vanwege de medicatie. Daar is geen zicht op. En dat wilde ze toch heel graag. Want ik had dus voor een paar weken terug had ik het probleem dat ik bij de apotheek kwam. En dat mijn medicatie er niet was. Vond ik heel vervelend. Want dan moest ik er zelf achterheen. Dat moest ik horen via de apotheek dus, dat ze mij wilden zien. En dat is op zich helemaal geen probleem. Ik bedoel, ik snap het ergens wel, weet je. Dat ze er zicht op willen hebben. En dat is ook helemaal goed. Alleen, nou moest ik er zelf achterheen om een afspraak te maken. Nou, het is inmiddels weer een paar weken geleden. Maar ja, die week terug kon ik niet. Toen moest ik spullen ophalen bij mijn oma. Vorige week kon mijn coach niet. Dus nu moet ik er straks heen. Dus, nou ja, dat is eventjes het feit en dan even boodschappen doen. Maar nou ja, dat is het ook. Gisteravond heb ik Steenrijkstraat Arm gekeken. Dat is wel erg mooie uitzending.
Ik heb even 100 jaar jong gekeken. En dat is een programma met Gordon. Dat was maandagavond op televisie. Daar gaat hij op bezoek van bij mensen die 100 jaar zijn. Het is echt heel schattig. Soms ook wel zielig, maar het is wel een heel mooi programma. Dus dat had ik even gekeken. Ik heb Wii U gekeken, hè, Rex. Ik heb mijn artikel afgekregen. Ik heb de video ingepland. Dus wat dat betreft is het allemaal goed. Ja, het tijgertje heeft weer een beetje de klopse buien, hè? Maar dat gaat wel weer over, hè? Dus, dat is dat. Ik ga nu nog even wat drinken, want mijn coach komt zo. En dan zie ik jullie verder gewoon weer als ik terug ben. Want, er valt nu toch weinig te vertellen. Dus ik ga even mijn dingen doen en dan zie ik jullie later. Zo, inmiddels weer terug. Ik heb al even het eten klaargemaakt voor morgen. Dat vind ik altijd wel een fijn idee. Ja, je krijgt straks eten, lieverd. Dus nog geen tijd. Dus dat heb ik al gedaan. Bij de dokter was alles goed. Ik mag de medicatie blijven gebruiken. Daar ben ik wel heel blij. Want ik was een beetje bang dat ze hem eraf wilden halen. Omdat ze er niet zo'n voorstander van zijn. Maar omdat het eigenlijk maar een kleine milligram is. Zeiden ze van nou. Omdat ik nu eigenlijk heel stabiel ben met deze pilletjes. En mijn coach zei ook. Ja, ik weet niet wat er gaat gebeuren als je eraf gaat halen. Nee, ze dan laten we ze er gewoon op zitten. Dat was wel heel erg fijn. Ik had het alleen super warm bij de dokter. Want het was daar binnen 21 graden met dat mondkapje op. Ik heb nu ook een hoofdpijn van dat mondkapje. Niet normaal. Dus ik ga zo ook even een paracetamolletje nemen. Maar het was eigenlijk allemaal heel vlotjes. Ik heb ook even boodschap gedaan. Die ga ik jullie even laten zien. En dan kunnen de katten straks eten. Het is nog vroeg. En eigenlijk zou er een pakketje komen. Maar die is nog niet binnen. Dus daar baal ik een beetje van. Maar goed. Misschien hebben ze een beetje problemen bij de post. En volgens mij... Misschien dat hij morgen komt. Ik zal eens even kijken straks in de mail. Dat kan ik wel even doen trouwens. Dus even kijken wat erin staat. Ik heb verder ook nog geen mail meer gezien. Nu staat de mail nog open. Van... Even kijken hoor. Ik heb ook geen bevestiging gehad dat hij is verzonden eigenlijk. Nee. Hij stond ook nog niet in de PostNL app, moet ik zeggen. Kijk of hij er nu toevallig in staat. Ik denk het niet. Oh, chips. Er ligt nou weer een... Oh, die moet ik volgende week pas ophalen. Ja, die krijg ik dan net pas binnen. Want ik krijg nu dus die medicijnen weer. Die ligt nu in de uitgifteautomaat. Maar ja, die ben ik er straks net geweest. Ik ging even in de PostNL app kijken. Ik doe een beetje dingen als een kip zonder kop. Oh, hij zou er wel vandaag moeten zijn, maar hij zat er dus nog niet bij. Nou, wat stom. Nou ja, morgen dan denk ik. Hoop ik. Ik zal even naar de boodschappen lopen, dan kunnen we dat zo ook even opruimen. Ja, tijgertje. Allereerst heb ik kattengrit gehaald bij de welkoop. En tot mijn grote verbazing hadden ze touw, sizzeltouw. Dus dat sizzeltouw, dat gaan we hier omheen maken. Wow, dat is ruim zat. Dus dat gaan we van het weekend even doen. Dat is een leuk klusje. Het is wel een dikker touw als wat er omheen zit. Maar ik vroeg aan die jongen, ik zeg, kan dit omkrappen? Oh, ja, zeker, zegt hij. Hij had zelf een keer ander touw gebruikt, een dun touw, maar dat werkte niet. Ik zeg, nee, dat zal wel niet. Verder heb ik gehakt gekocht. Ik ga maandag lekker gehaktballen eten. Die ga ik dan zondag alvast maken. Dus daar had ik wel zin in. Ik heb altijd half om half gehakt. Ze hadden eigenlijk het andere gehakt in de aanbieding. Runder gehakt. Maar vind ik niet zo. Verder heb ik een zak patat gehaald. Twee zakken aardappelschijfjes. Die zo meteen gelijk in de compost kunnen. Weer even de bakboter. Spekjes. Standaard ritueel. De smaakpeper. Kattenbrokken. Ik wist niet wat ik het had. En dan ga ik zo twijfelen in de winkel. Dan neem ik het toch maar weer mee. De koffiepet houdt hier de grote zak. Dus die heb ik maar even meegenomen. Drink ik toch regelmatig. Ik heb bonen. Verder heb ik een bakje met gehakt kruiden. Leek me wel lekker. Ik heb hier twee hele grote schnitzels. Die ga ik zondag één van eten. Ik heb ook wel een cadeautje voor mijn moeder voor de kerst. Maar die ga ik niet laten zien. Want als mijn moeder deze vlog zou kijken, dan ziet ze het cadeautje al. Verder heb ik nog schimmelreiniger gekocht. Dit is voor vocht- en weerplekken. Dus ik dacht ideaal voor mijn...
mijn plafond in de douche. Dus die gaan we binnenkort ook maar eens even proberen. Want die wil ik natuurlijk schilderen. En ik had nog een heel erg leuk jurkje gekocht. Ik vond die achterkant heel leuk. Die was nu bij de Lidl voor 5 euro. Dus ik heb een S'je meegenomen. Ja, het is nu niet echt jurkjes weer voor dit soort jurkjes. Maar ik kan natuurlijk prima met een vest. Even kijken hoor. Dan heb ik nog een tas. Ik ga nu even een beetje schuiven. Want ik ben eventjes bij Albert Heijn geweest. En daar heb ik gekocht chippies. De Nimit ringetjes. Die vind ik heel lekker. Die was nu een eurotje. Ik heb ook even snijboontjes meegenomen. Want die waren ook een eurotje. Dat vond ik zo goedkoop. En ik heb deze meegenomen. Zo'n witte reusblok. En dan heb ik hier nog een kruid met een paar dingetjes. Even kijken hoor. Ja, ik kreeg zo'n gratis cadeautasje. Nou, is altijd wel leuk. Ik heb even kerstkaarten alvast gehaald. Deze. Ja, ik heb gewoon een beetje bezig gehad. Ik weet niet of ze echt heel leuk zijn. Eigenlijk. Ze zijn niet heel bijzonder, zie ik. Maar ja. Het gaat erom dat je ze kunt versturen. Dus die heb ik even gehaald. En wat had ik nog? Een oogcrème. Maar waar is die? Die had ik ook een beetje gedaan. Oh ja, deze. Die ga ik gebruiken voor onder mijn ogen dus. Dus dit waren alle boodschappen. Ik ga de boel eventjes opruimen en mijn nagels veilen. En dan kunnen de katten straks eten. En dan zie ik jullie straks nog even. Maar eerst maar eventjes al deze boodschappen opruimen. Zo, de boodschappen zijn opgeruimd. De katten hebben net gegeten. Ik ga vanavond even deze nagellak eraf halen. Want zoals je ziet zit het er niet heel mooi meer op. Ik moet wel zeggen dat deze langer heeft volgehouden. Maar ja, ik heb hier een aantal beschadigingen. Het valt op zich nog mee, maar ik denk dat ik het wel lekker af ga halen. Ik vind het niet heel mooi meer. Of morgen moet ik even kijken hoeveel zin ik heb om het eraf te halen. Ik ben wel weer twee nagels verloren. Deze twee die waren wat slapjes, dus die heb ik even moeten veilen. Ik heb een aspirintje genomen tegen de hoofdpijn. Ik ga zo nog even lekker relaxen. En ja, net even gemeten, maar het is wel goed wat ik heb genomen qua touw. Want de onderkant van de krabbel is nog goed. Maar de bovenkant die moet eventjes opnieuw gedaan worden. Dan moet ik eigenlijk voor die andere kanten ook nog een keer wat halen. Maar daar hoef ik niet zo heel veel voor te hebben. Die bovenkant gebruiken ze toch het meest. Dus nou ja, ik ben wel benieuwd het weekend. Vanavond, ik kijk lekker Martien Meiland natuurlijk. Chateau Meiland. Daarna eventjes meester Frank Visser. Verder heb ik You en vanavond weer lekker Klem. Daar heb ik heel veel zin in. Oh, ik heb net weer mijn ogen geveegd. Kijk. Een beetje een zwarte vinger. Ik ga de foto's bewerken. Ik ga alvast eventjes kijken of ik wat kan doen aan de foto's voor het artikel van dinsdag. Misschien alvast de video een beetje in elkaar zetten. Dat soort dingetjes. Verder wel een lekker avondje. Gewoon lekker op de bank. Ik heb gewoon even hamburgers met aardappelschijfjes. Eet ik vanavond. Even niet zo moeilijk denken. Ik wist het niet. En nou ja, ik had ook niet zo heel veel zin in van alles. Dus ik denk nou weet je, ik doe het lekker makkelijk. Daar heb ik op zich wel zin in. En ja, het wordt verder gewoon een lekker avondje dus. Ik ga jullie dan ook gewoon morgen weer zien. Want ik ga nu echt eventjes even relaxen. Want ik heb zo'n hoofdpijn. Dat is echt niet normaal. Het is niet leuk. Maar goed. Ik ga jullie dan gewoon morgen weer zien. Dus bij deze. Tot morgen. Een hele goede middag op deze vrijdag. Het is 20 november. Ik zit hier met Tijger op de bank die nog steeds krols is. Maar die heeft inmiddels een pilletje gehad gisteren. Dus dat gaat straks wel werken, hè. Die ga ik ook weer eventjes halen, want ik weet dat het het beste is om haar te laten helpen. Maar ja, dat is voor mij wat lastiger. Ook omdat je zo'n beestje 's ochtends moet brengen en het einde van de middag pas weer kan ophalen. Ja, dat is voor mij gewoon niet haalbaar, omdat ik dus zelf niet naar buiten kan en ook geen vervoer heb. Dus dat is een beetje lastig, maar het is wel iets waar ik met de tijd wel serieus over na wil denken. Ik heb nieuwe make-up gebruikt en daar word ik altijd heel erg blij van als ik dat mag testen. Onder andere een lipstick. Ik heb een blush, dat is een vloeibare. En ik heb de oogschaduw gebruikt, dus super leuk. Gisteravond heb ik heerlijk gekeken naar Chateau Meiland. Was helaas de laatste uitzending. Vond ik wel jammer, want ik vind het echt super leuk. Maar goed, aan het allerleukste komt een eind. En ze zijn er met kerst weer. Dat was super leuk. Daarna heb ik meester Frank Visser gekeken, was ook wel interessant. Ik heb weer You gekeken en ik heb Klem gekeken. En ik zat op het puntje van me. Van de bank, want ik vond het zo spannend. Ik vind het zo'n spannende serie. Ik geloof dat we nog twee afleveringen hebben. Dat is geloof ik voorbij. Maar ja, super spannend. Ik heb de foto's bewerkt. Ik heb ook de video al af voor morgen. Dus wat dat betreft
lekker bezig geweest. Ik ga zometeen de klaphaal repareren, proberen. Ik heb natuurlijk dat touw gekocht, ik wil het meteen gaan doen. Ik denk wel dat ik hem er even af ga halen, want ik denk dat het niet zo handig is om dit vanaf hier te gaan doen. Ik kan alleen even kijken hoe dit zit. Kan je dit draaien? Oh, kijk, je kan het gewoon draaien. Oh, kijk, top. Die is er al af, dan hoef ik hem alleen daar even uit te draaien. Dus dat gaan we zo proberen. Die jongen die raadde het aan om het ook met nietjes te doen. Maar ik had mijn vader even gesproken en die zei ja, dat zou ik niet doen omdat het karton is. Dus ik ga het gewoon proberen met lijm. Ik ga dat eerst doen en daarna pas stofzuigen. Want ik denk dat dat gewoon even iets handiger is. Want er komt misschien nog wat spul van af. Dus dat ga ik doen. Ik wil sowieso boven nog even wat proberen te doen. En daarna ga ik lekker bullet journalen. Ik ga jullie bij de krabbehaal erbij zetten. Dus ik denk dat ik ook gewoon gelijk ga beginnen. Ik ga even lijm pakken en dan gaan we proberen om de klappaal te repareren. Dus een leuk project waar ik ook wel zin in heb. Dus laten we dat eventjes gaan doen. En de krabbaal is klaar. De onderkant moet nog. Zoals je kan zien, daar had ik niet genoeg touw voor. De volgende keer als ik weer bij de welkom kom, ga ik daar ook touw voor kopen. Dan ga ik de onderkantjes doen. Maar in ieder geval de bovenkant die zit er weer voortreffelijk op, vind ik. Ja, ik ben er heel blij mee. Dit was dus nog origineel. En dit is het nieuwe touw wat ik heb aangebracht. Het is nog een beetje aan het drogen, maar ik heb hem alvast in elkaar gezet. En ik heb mijn hoesje binnen. Dus ik ga hem even uitpakken. Een klap pakje. Ik zal hem even openmaken. Dit is hem dan, een soort marble printje. De achterkant is gewoon doorzichtig, maar nu is hij wel helemaal goed beschermd. Ik ga er straks even omheen en dan zie je even het eindresultaat hoe die er dan omheen zit. Maar ik ben er heel blij mee, dus ik ga nu even naar boven. Ik ga even wat opruimen, de boodschap even wegzetten en dan ga ik nog even bullet journalen. Klaar. Ik ben boven best op zich nog redelijk ver gekomen. Ik heb nu echt al het oude papier verzameld, dus dat moet eerst weg. Dat ga ik morgen in de kliko doen en even plat stampen. Dus dan zijn we alweer een heel stuk verder, maar het wordt wel wat leeg, dus ik ben wel tevreden. En ik heb het nieuwe hoesje om de iPad. Kijk, ik vind hem echt heel erg leuk. De achterkant is gewoon zo. Dit is TPU materiaal. Dat is wel het materiaal waar ik zelf heel erg van hou. Zo zie je ook de Apple erdoorheen en... Kijk, je kunt hem gewoon zo open doen en dan kun je hem ook neerzetten. En hij heeft ook zo'n wake-up functie. Vind ik zelf altijd heel prettig. Ik heb deze bij bol.com besteld. Dit is trouwens niet gesponsord. Ik heb hem gewoon zelf betaald. Maar ja, ik vind hem wel heel tof. Want wat ik vervelend vond aan deze. Kijk, dit is van het harde materiaal. Daar hou ik niet zo van. Langs de randjes en de onderkant is helemaal open. En nu is hij gewoon dicht. En hij werd hier ook al, ja, best wel lelijk. Want kijk. Dit ging al helemaal beschadigen. Hier zie je een klein beschadigingetje. Dus ja, ik ben er wel blij mee. Deze kwam ook gewoon van de Action trouwens. Maar ik heb zelf wel liever dit soort hoesjes. Ik ben er helemaal blij mee. Ik heb hem helemaal schoongemaakt. De voor- en achterkant. Hij heeft geen kast gekregen. Daar ben ik heel blij mee. Maar ook mijn knoppen voor het volume zitten nu helemaal ingespaard. En ja, het is gewoon net allemaal iets veiliger. Dus ik ben er wel heel erg blij mee.
Ja, nog even gebullet journaled, maar ik heb hier een beetje pijn in mijn hoofd. Ik moet zeggen dat die klap, dat ik ook echt blij ben met die krabbal. Waarom heb ik dit niet eerder gedaan? Hij is nou helemaal hard. Hij is nou helemaal opgedroogd. Kijk hoe mooi. Je had hem straks al gezien, toen was hij nog een beetje warm. En nu is hij gewoon hard. Volgens mij hebben ze het er al aan gekrapt als ik het zo zie. Nou, het was een fijne dag. Ook gewoon in mijn hoofd is het gewoon allemaal heel lekker dat ik nu gewoon boven al best wel redelijk ver ben. Al neem ik zowel een aspirintje, want ik heb weer hoofdpijn. Maar dat komt ervan als ik mijn eigen best wel druk maak. Ik heb wel een heel klein wondje opgelopen. Ik weet niet of jullie... Ja, hier zo. Kijk, zo'n heel klein velletje doet een beetje zeer. Maar goed. Vanavond. Ja, je hebt een cover seizoen 1. En ik denk dat ik gewoon nog eventjes weer ga kijken. Omdat ik het zo'n goede serie vind. Die komt op SBS6. Dus ik denk dat ik het gewoon nog een keer kijk. Daarna wil ik nog even wat dingen terugkijken. Ik ga natuurlijk mijn artikel schrijven. Ik wil eigenlijk misschien nog even Witse gaan kijken. Een video ga ik inplannen. Ik ga sowieso weer You kijken. En Zonnestad, daar heb ik heel veel zin in. Dus dat wordt top. En ja, straks lekker douchen en eten. En dan lekker op de bank. Lekker een koffietje vanavond. Dus eigenlijk gewoon een perfecte, prima avond. Ik word er helemaal blij van. Ik heb er zin in. En ja... Dan gaan we morgen het oude papier ruimen. En daar heb ik ook wel heel veel zin in. Ik merk ook wel dat ik nu gewoon op een gegeven moment moet zeggen van... Nou, ik ga nu stoppen, want... Ja, lichamelijk werd het al niet zo lekker, maar... Ja, dat is toch wel fijn. Ik vond zelf nog 2 wijnglazen helemaal nieuw boven. Dus die ga ik ook lekker even afwassen en in de kast zetten. Want ik kwam eigenlijk al wijnglazen tekort. Ik drink zelf eigenlijk bijna nooit alcohol. Maar ik merk wel soms als je visite krijgt en er ze willen een wijntje. Dan heb je maar 2 glazen. Dat is best wel weinig. Maar ik heb er nu nog 2 gevonden. Dus dat is top. Ik ga jullie dan ook gewoon morgen weer zien, want ik ga nu verder niks meer doen dan even lekker relaxen, weer een aspirintje nemen en dat soort dingen. Wat drinken, want ik heb onwijs dorst en genieten van mijn nieuwe iPad hoest. En dan zou ik bij deze zeggen, tot morgen. Een hele goede middag op deze zaterdag. Het is 21 november en ik ben klaargemaakt. En ik vier dit weekend mijn 4-jarig vrijgezellen bestaan. De meeste mensen die vieren, dat is als je zoveel jaar bij elkaar bent. Maar ik vier dan maar hoeveel jaar ik single ben. Dus ik ga vanavond lekker eten bestellen. En dat is dan altijd een beetje mijn guilty pleasure van deze dag. Dus dat is wel lekker. Verder werd ik, toen ik uit bed kwam, was ik niet zo blij. Want ik kwam in de keuken en de koelkast, er kwam allemaal water onderuit. Dus daar was ik niet zo heel erg blij mee. Dus ik heb nu aardig wat handdoeken. Die ga ik zo even in de wasmachine doen. Die ga ik gelijk ook even draaien. Want ja, alles was nat. Dus ik hoop dat alles nu een beetje droog is. Want ik heb er al handdoeken overheen gegooid. En dan... kan dat eventjes wassen. Ik ga even de kwasten wassen. En ik ga zo eerst het oude papier doen als ik die was heb aangezet. Want dat is echt eventjes een cream. Dus dan kan ik boven weer verder. Want ik kan niet zoveel. Ik heb geen loopruimte meer. Dus dat is wel eventjes handig. Verder heb ik gisteravond naar Undercoverdag gekeken. Seizoen 1 was ook wel even handig. Mijn moeder keek ook. Volgens mij vindt mijn moeder het nog niet echt geweldig. Want die had zoiets van, ik vind het best wel hard. En mijn batterij is leeg, dus die ga ik even opladen. Dus ik zie jullie zo. Mijn moeder vond het ook vrij hard. Dus undercover. En ze zei, ja, ik weet niet of ik het echt wat vind. Ik zeg, nou, het komt nog wel. Want het wordt alleen maar spannender. Dus ik hoop wel dat ze het redt om het uit te kijken. Maar het eerste moment had ze niet zoiets van, ik vind het heel leuk of zo. Ik heb ook nog even een stukje van Bureau 040 gekeken. Dat kijk ik vanavond even af, het laatste stukje. En ik heb Witse gekeken en dat was wel weer heel erg leuk. Want dat vind ik ook echt wel super leuk. Ik heb You gekeken en ik heb weer Zonnestad gekeken. En ik heb vanavond de laatste aflevering van seizoen 1 van You. Dus dat is wel, wel leuk. Verder heb ik mijn artikel geschreven. Ik ben verder gegaan met de foto's voor het artikel voor dinsdag. En ik heb de video ingepland. Dus eigenlijk was het een... prima avondje, lekker op de bank. Ik had lekker gegeten. Lekker langer tot de bank. Taartjes niet meer kools, dus hey, top. Ja, dat is allemaal prima. Dus ja, was eigenlijk een prima avondje. Alleen even jammer nu dat de batterij leeg is. En dat eventjes dat gevalletje in de keuken. Daar baalde ik wel een beetje van. Maar goed, we gaan zo meteen... ik ga zo eerst maar eens even dat wasje... Ik ga eerst de batterij op de oplader leggen. Dan ga ik die was bij elkaar rapen. Die ga ik aanzetten. Dan ga ik eerst even het oude papier doen. En dan kan ondertussen de camera even opladen. En dan kan ik jullie er wel eventjes bij zitten met de kwast te wassen. Dus ja, verder ook eigenlijk niet heel veel gebeurd. Ik heb Nati nog even geholpen met haar laptop en met haar tablet. Maar het is nog niet helemaal klaar. Dus we gaan vanavond even verder als het goed is. Maar zij wilde vanavond haar kerstboom op gaan zetten. Dus nou, we moeten maar even kijken of we er komen. Dus
Nou ja, groeps, dat is allemaal prima. Het iPad-hoesje bevalt ook super goed, dus dat is ook heel fijn. Dus ja, eigenlijk is alles wel positief. Dus ik ga nu eerst maar eventjes de dingetjes doen die ik moet doen. En dan zal ik je straks even laten zien hoeveel papier er in de kliko gaat. Dus ja, tijd om eventjes wat te gaan doen. Tijd om al dit oude papier te gaan ruimen. Dus dat gaat allemaal naar de kliko. Dus ik hoop dat het past. En anders moet het terug naar boven. Maar goed, we gaan even kijken hoe ver we gaan komen. De gang is leeg, zoals je kan zien. Het slechte nieuws is wel dat er wat naar boven is gegaan. Want de kliko zat echt helemaal vol. Dus ik kon gewoon niks meer bij doen. Ik ga van de week even aanstampen, denk ik. Ik denk dat het misschien wel werkt. Er past pas nog wel wat in. Als ik even ga stampen. Verder heb ik hier even stof gezogen. Is het allemaal opgeruimd. Zoals je ziet, zit hier nog de wasjes. Dan ga ik ze even opleggen. Ja, de was die zit er al in. En de verwarming is al aangegaan. Het vond ons blijkbaar hier koud. Zo, ik ben er klaar mee. Nog even geknutseld. Ik ben nog hartstikke zat. En ik heb weer een flesje bij de koelkast. Dus ik hoop maar dat er niet iets verkeerd is. Ik heb hem weer wat hoger gezet, maar ik weet dus echt niet waar het vandaan komt. Dus ja, hopelijk houd ik nog even vol. En anders zal het... Ja, ik hoop gewoon dat hij niet kapot is. Ik weet niet of dat er aan de hand is, maar goed. Ik zag wel iets heel erg leuks. Kijk, mijn overburen, die hebben heel leuk. Kijk, deze lampjes. Kijk hoe gezellig. Die hebben mini kerstboompjes al voor die ramen. Vind ik wel heel leuk staan. Ja, en boven ben ik op zich echt lekker bezig. Alleen die kan nu niet verder, omdat die kliek al vol zit met het oude papier. Dus ik ga van de week gewoon even flink stampen en hoop dat er nog wat bij kan. Het meeste wat ik vind kan naar het oude papier. Kijk, de zwarte kliko is niet zo erg. Die wordt om de week geleegd. Maar ja, het oude papier niet. Dat is ook maar één keer per maand. En daar heb ik gewoon best wel veel van. Ja, en anders moet ik een keer kijken of ik toch naar een stort kan. Maar ik weet niet of dat hier zo zit of hoe dat werkt met oud papier. Ik weet bijvoorbeeld in mijn vorige woonplaats, daar kon je... Nou ja, waar ik geboren ben, daar kon je ook heel makkelijk oud papier dumpen op zaterdag en woensdag. En dat deed ik toen, werd toen ook regelmatig gedaan. Alleen ja... Nu weet ik het even niet. Maar goed, we gaan morgen weer gewoon verder. Ik merk al wel dat er gewoon heel veel weg is. Dus wat dat betreft zijn we lekker bezig. Maar nu ben ik het ook wel zat. Vanavond kijk ik al wat een jaar. Ik denk wel een jaar waar ik niks van weet. Want het is 1960, ja. Toen was ik nog gewoon lang niet van plan om op deze wereld te komen. Dat duurde toen nog 30 jaar of zo. Dus nou ja, goed, we gaan het wel zien. Ik vind het op zich wel leuk. Ik ga even een stukje van Bureau 040 afkijken. Ik ga sowieso eventjes die Lotto quiz kijken met Jan Versteeg. Vind ik wel leuk. En verder probeer ik afstaande vlog te werken. En ja, gewoon even wat dingetjes op de computer doen. Ik moet nog even een updateje doen. Dus wat dat betreft gewoon prima dingetjes. Straks lekker eten bestellen om mijn single zijn te vieren 4 jaar. Daar heb ik ook wel zin in. En ja, basic avondje. Ik ga wel weer lekker You kijken en Zonnestad. Daar heb ik heel veel zin in. Ik ben zo benieuwd hoe het seizoen 1 van You eindigt. Heel spannend allemaal. Ik ga jullie dan ook gewoon morgen zien. Want ik ga nog even verder de batterij opladen. Want die had ik maar een klein beetje opgeladen. Zodat ik jullie er wel bij kon zetten bij de kwasten. Dus die moet nog wel eventjes weer verder opladen. En ja... De verwarming is lekker aan, dus ik ga even lekker relaxen en dan zie ik jullie gewoon morgen weer. Want ik ga nu niks meer doen, want ik ben zat en ik hoop dat mijn koelkast even goed gaat. Dus ik zou bij deze zeggen tot morgen.
Een hele goede middag op deze zondag. Het is 22 november. Ik zit lekker op de bank in mijn onesie. Gewoon omdat het kan. Ik heb gisteravond heerlijk eten besteld. Het was echt weer super lekker. Ik heb er heel erg van genoten. Het was wel te veel. Ik heb gewoon nog wat friet over. Maar dat maak ik vanavond gewoon even warm in de magnetron. Bij mijn schnitzel. Dat is wel gewoon makkelijk. Weet je, dan hoef ik het ook niet weg te gooien. En dat deden wij vroeger eigenlijk altijd. Toen we nog thuis woonden, Nathalie en ik maakten het altijd warm in de magnetron. Dus nou, dat lijkt me een goede optie. Verder heb ik lekker televisie gekeken. Ik heb al wat een jaar gekeken. Was wel heel leuk. Ondanks dat ik het jaartal, ja, ik ken er eigenlijk niks van. Ik had in de finale, wist ik 2 vragen. Nou, dat is veel. Voor zo'n jaartal. Dus dat gekeken. Ik heb eventjes Bureau 040 afgekeken en de 100.000 euro quiz. Ik vind vooral gewoon het quizje op zichzelf wel leuk. Weet je, soms heb je nog eens wat vragen. Goed, ja, ik hou wel van quizjes. Ik heb You gekeken, was ook echt, het einde was echt bizar gewoon. Dus ik ben ook heel benieuwd naar seizoen 2. Ik vind het wel een hele goede serie. Ja, dus was heel spannend. Daarna heb ik Zonnestad gekeken. Ik heb een beetje druk in mijn oog. Was ook wel heel erg mooi. Dus ja, al met al eigenlijk een prima avondje. Ik heb de vlog al af tot en met gisteren. Nee, dat is niet waar. Nee, dat is niet waar volgens mij. Jawel, het is wel waar. Ik moet even heel goed nadenken. Ja, ik heb een nachtmerrie gehad. Ik werd achterna gezeten door een hele enge Sinterklaas. Hij was echt heel erg eng. Daar werd ik door achtervolgd en daar werd ik wakker bezig. Ik was een beetje, ja, ik was al een beetje van mijn apropos. Maar goed. Dus dat was een prima avondje. En ja, ik heb hier alleen, ik moet zo even spugen ruimen, want muis die had gespuugd. Maar ze had altijd een heel gek geluid maken. Doet de kat bij mijn moeder ook. En dat zijn ook halfzusjes. Dus wat dat betreft hebben ze wel iets van elkaar. En verder vandaag, ik wil eventjes de groenten afhalen en eventjes alvast gehaktballen maken. Dan kan ik jullie wel even bijzetten. Het is misschien wel even leuk om te zien. Het goede nieuws is dat de koelkast niet meer heeft gelekt. Gisteravond was het nog wel eventjes lekken. Mijn vader die belde ook nog eventjes daarover. En ja, hij zei ook, het is natuurlijk al wel een oudje. Hij kan al 20 jaar oud zijn. Dus ik zei, nou ja, goed, weet je. Ik ben al heel blij dat hij al meer dan 2,5 jaar meegaat. Kijk, ik ga er wel vanuit dat hij een keertje aan het einde van zijn Latijn is. Maar goed, ja, dat is dan niet anders. Maar goed, hij doet het nu weer. Dus ik hoop dat hij gewoon nog een tijdje mee kan. Ja, en anders moet ik met de tijd een keer, ja, een andere. Dat is dan niet anders. Ik ga foto's maken en ik wil nog even boven wat doen. Want de aankomende week komt er niet veel van. Want dan heb ik de week van de grote schoonmaak. Zaterdag moet ik de rest van de spullen bij mijn oma ophalen. Dus ben ik ook niet thuis. Dus ja, ik hoop gewoon nog eventjes wat te kunnen doen. Dus dat ga ik nu eventjes doen. Ik ga even stofzuigen. Ik heb de wasmachine wel even naar voren gehaald. Om te kijken hoe het water daarachter was. Er lag naast de koelkast wel een plasje. Maar ik kreeg de koelkast zelf niet naar voren. Die was echt te zwaar. En de wasmachine kreeg ik wel aardig naar voren. Dus nou ja, goed. Die ga ik even terugschuiven als ik daar heb stofgezogen. Als je het wel doorheen trekt, dan kan die weer terug. En dan ja, is het allemaal wel weer goed. Dus ik ga dat nu eventjes doen. En dan laat ik jullie ook nog even zien dat ik ga fotograferen voor deze week. Het is een beetje raar weer. Het is aan de ene kant een beetje donker, maar ook wel weer wat helder. Ik zie wel wat donkere wolken. Ja, ik vind het een beetje gekkig, maar dat geeft niet. Dus ik ga nu eventjes ja, wat doen en ja, ik zie je sowieso straks. Het slechte nieuws van vandaag is dat dit gehakt overstuur is. Dat is waarschijnlijk gekomen en ik heb niet goed op de datum gelet. En misschien vanwege de koelkast, dat weet ik niet. Maar het goede nieuws is, ik krijg de koelkast van mijn oma. En die is nog helemaal nieuw. Die is echt een paar maanden gebruikt. Die mag ik hebben, dus dat is wel heel fijn. En ik ben boven al best wel ver. Ik moet alleen nu het afval gaan kwijt kunnen. Dus dat voor, ik ga van de week even stampen. Ik ga nu eerst even wat drinken en dingen uitzoeken voor de foto's. Want dat moet ook even gebeuren. Dus top. Zo, ik laat je zo even de spullen zien die ik ga fotograferen. Maar er zijn nog een aantal leuke dingen die ik heb gevonden. Allereerst wil ik jullie even iets grappigs laten zien. Mijn oma die zit dus in een tehuis. En daar doen ze wel eens nagelslakken. Dus ik kreeg deze foto kreeg ik door. Superleuk.
Mijn oma heeft gelakte nageltjes. Ik weet niet of het heel goed op beeld te zien is. Het is heel licht roze. Had een mannelijke broeder gedaan. Echt super schattig. Ook best wel netjes eigenlijk voor een man. Maar mijn oma die was nooit van de make-up. En nu doet ze daar wel eens nagels lakken. Dat vindt ze leuk, dus dat doet ze ook. Maar ik heb een mysterie opgelost waar ik heel blij mee ben. Ik miste namelijk een glasplaat in de douche. Ik moet hem nog helemaal schoonmaken hoor. Dus dat ga ik dinsdag lekker doen. Maar kijk. Wat ik boven vond. De ontbrekende glasplaat. Dus hier kunnen lekker handdoeken weer op. Daar ben ik heel blij mee. Dus ik... Nou, ik vond het gewoon helemaal fijn dat ik dat had gevonden. Ik zal je even de fotografiespullen laten zien. Ja, het begint bovenal aardig. Ik begin redelijk rond te komen. Alleen ik moet dus nu zorgen dat ik dat oude papier en zo kwijtraak. Maar even de fotografiespulletjes. Ik heb deze... blush van MUA die ik vorige week al liet zien. Maar die heb ik toen verwisseld voor een andere. Dit is een Bright Spark blush. Die ga ik testen. Dan heb ik deze mascara. De Bye Bye Panda Eyes Mascara. Waar ik heel benieuwd naar ben. En een oogschaduwpalet van Revolution. En dit is het Iconic Pro 2 paletten. Met deze kleurtjes. Je zult hem in de... Op video nog eventjes, sowieso in een van de video's komt hij nog terug. En als ik u even de review bekijk, maar hier ben ik wel heel benieuwd naar. Dus ik ga nou even de fotospullen klaarzetten, want ja, het is alweer 4:15. Dus tijd gaat zo hard als je bezig bent, maar ik ben in ieder geval goed bezig geweest. Zo, uitgeput en wel. Maar goed, ik heb weer een groot deel klaar van de zolder en het wordt... Ja, het wordt echt wel wat. Ik heb nu alleen heel veel afval, dus wat weg moet, wat ik nu even niet kwijt kan... Dus morgen even de kliko aanstampen en hoop ik er nog even wat bij te kunnen doen. Ja, en dan zijn we weer een beetje verder. Dus dat is wel heel fijn. Verder, de foto's zijn gemaakt. Ook wel vlotjes. Toen ben ik daarna nog heel even naar boven gegaan. Want het kriebelt dan toch. Omdat, ja, nu redelijk ver aan het komen. En dan wil je het gewoon afmaken. Maar goed, dat was nog niet even aan de orde. Maar ja, ik... Dat komt wel goed. Dus dat is fijn. Verder ga ik nu even nog lekker relaxen. Ik bouw echt van dat gehakt. Daar had ik zo zin in de gehaktbal. Dus ik ga het weer kopen. En dan ga ik volgende week gehaktballen maken. Want ik had er echt heel veel zin in. Dus nou ja, dat. Vanavond kijk ik wie van de drie. En Undercover in Nederland. Ik kijk even All Stars en Zonen. Ga ik even terugkijken. Verder heb ik weer You en Rex. Ik wil mijn nagels even lakken. En daarna, ik ga de foto's bewerken voor het artikel van morgen. Dus verder niet heel spannend. Gewoon een basic out. Ik hoop alleen dat die snitsels me goed zijn. Want als die ook niet meer goed zijn, dan kun je me opvegen. Dan, ja, dan ben ik er wel klaar mee. Dus dat moet ik straks even gaan bekijken. In ieder geval, de groente was nog wel goed. Dus laten we hopen dat die snitsels ook nog even goed zijn gegaan. Ik ga zo gewoon gelijk even kijken en dan horen jullie dat morgen. En ja, ik ga jullie dan ook gewoon morgen weer zien. Want ik ga nu verder niks meer doen dan even relaxen en eventjes bijkomen. Ik heb last van mijn rug. Straks lekker douchen. Ga ik een nieuwe scrub gebruiken. Want eigenlijk is die koffiescrub op die ik helemaal niks vond. Kan ik er even goed lekker scrubben. En dan ga ik gewoon genieten van een lekker avondje op de bank. Lekker een koffietje erbij. Komt helemaal goed. Dus ik zou bij deze dan zeggen, ik zie jullie morgen gewoon weer. Een hele goede middag op deze maandag. Het is 23 november. Ik zit niet echt lekker met het licht weer. Maar dat komt omdat hier een hele schattige kat ligt te slapen. En ik die eigenlijk niet wil storen. Want dan mag ik in het hoekje zitten met vloggen. Als ik op de bank vlog. Ik ben in ieder geval klaargemaakt. En ik ga zo meteen de video opnemen. Ik ga eventjes de vuilniszak die boven vol staat met vuilnis wat weg kan. Die ga ik in de kliko doen. En even stofzuigen. Dan ga ik filmen en daarna nog even bullet journalen. Dus dat is de planning. Ik heb gisteren televisie gekeken. Ik heb allereerst Wie van de Drie gekeken. Dat vind ik gewoon best wel leuk. Het is gewoon echt zo'n programmaatje waar je eigenlijk niet meer na hoeft te denken. Wat gewoon heel leuk is. Tuurlijk, er begint weer een aanval van traanogen. Nou, hij is fijn. Daarna heb ik Undercover in Nederland gekeken. Ik moet heel eerlijk zeggen dat ik een beetje heb getwijfeld of ik hierna wilde kijken. Want het ging over kattenhandel. En ja, als jullie me langer volgen weet je dat ik... dol ben op katten. Katten zijn wel echt een van mijn lievelingsdieren. En ik dacht echt van, oh, misschien wordt dit wel heel heftig. Nou, uiteindelijk heb ik het toch maar gekeken. Omdat ik ergens ook wel benieuwd was. En ik hoopte dat Alberto die mensen heel hard zou aanpakken.
Het ging voornamelijk over naaktkatten. En ik moet heel eerlijk zeggen, ik heb zelf niks met naaktkatten. Ik vind het niet echt de knapste katten die er zijn. Ik hou toch wel echt van katten met een vachtje die je gewoon lekker kan aaien. Dat je die haartjes voelt. Maar ik kan me ook voorstellen dat als je bijvoorbeeld echt een allergie hebt voor haren. En je graag een huisdier wilt, dat een naaktkat wel een goede oplossing kan zijn. En dat is ook iets wat ieder voor zich natuurlijk bepaalt. Kijk, ik vind het zelf niet echt geweldig. Maar ja, het is gewoon echt verschil per persoon. Er waren twee mensen die hadden een naaktkat gekocht. Nou, naaktkatten zijn dus raskatten volgens mij, als ik het goed begreep. Die zijn heel duur, want die mensen die hadden wel €950 voor een kat betaald. Vind ik persoonlijk weer onwijs veel geld. En dat ging weer via Marktplaats. Nou, hier heb ik natuurlijk laatst ook al wat over verteld toen er iets was over honden bij meester Frank Visser. Ik blijf erbij, ik koop je huisdieren niet via Marktplaats. Maar goed, er zijn toch nog heel veel mensen die dat doen. Nou ja, ze hadden zo'n kat gekocht en uiteindelijk bleek zo'n kat dus helemaal niet gezond te zijn. Die bleek gewoon allerlei dingen te mankeren, waardoor ze ermee naar de dierenarts moesten. Dat ene stel die had een kat opgehaald en die zou gecastreerd zijn. En nou, dat ging helemaal niet goed. Dus ze hebben die kat naar een dierenarts gebracht en die constateerde dat gewoon die hele castratie niet goed was gedaan. En die heeft dat wel kunnen weer goed kunnen maken voor het diertje, maar het was gewoon niet goed. Nou ja, die vrouw heeft Alberto wel aangesproken, maar er kwam eigenlijk te weinig uit. Want ze drukte al heel snel de deur in zijn gezicht dicht. Dus hij heeft eigenlijk maar heel weinig kunnen zeggen. Bij de tweede fokker hebben ze ook daadwerkelijk een katje gekocht. Dit was gewoon een katje met haar. Echt een heel schattig katje ook om te zien. Was een kittentje en er werd verteld, hij is ontvlooid, hij is ontwormd. Dus ze hebben daadwerkelijk een katje gekocht. Die hebben ze naar een dierenarts gebracht. En die constateerde eigenlijk gewoon dat dat beestje helemaal niet voldoende ontvlooid was. Want ze ging hem kammen en er kwam allemaal vlooie poep mee. Ze zegt ook, het is gewoon heel gevaarlijk voor een kitten. Want een vloo kan zo'n kitten gewoon zo uitzuigen met bloed dat hij gewoon uiteindelijk overlijdt. Omdat ze bloedarmoede kunnen krijgen. Dus dat was heel heftig. Dat katje is trouwens naar een heel liefdevol gezin gegaan. Dat zag je verder niet, maar dat werd er dan bij verteld dat ze hem echt naar een heel liefdevol gezin hadden gedaan waar hij het nu heel goed had. Dat vond ik wel fijn. Maar goed, het wordt dus niet gedaan wat er verteld wordt. En of ze kregen er een boekje bij en er werd een stickertje eruit getrokken. Terwijl die mensen zoiets hadden van, ja, ik had het eigenlijk wel leuk gevonden om te zien waar het katje uiteindelijk vandaan kwam. Ja, nee, maar jullie hebben daar niks mee. Dat is niet belangrijk voor jullie, mijn gegevens. Die werden eruit getrokken, dus dat was natuurlijk al vreemd. En een hele bosse paspoorten erbij. Nou, dan weet je toch eigenlijk al dat het niet goed is. En de derde vrouw die hij confronteerde, dat was een vrouw die fokte naaktkatten met korte pootjes. En dat is een Sphinx, als ik het goed heb. Nou, ik ben helemaal niet blij met dit licht, jongens. Er komt net het zonnetje er weer een beetje flauw doorheen. Wat vervelend. Ik ga even zo zitten. Misschien is het beter. Nee, het wordt er niet beter op. Maar in ieder geval met korte pootjes dus. En dat schijnt ook echt verboden te zijn. Ook helemaal niet goed te zijn voor een kat als je die gaat fokken met korte pootjes. Want je krijgt eigenlijk een beetje een soort tackle idee. Een tackle is natuurlijk ook een hondje wat heel laag bij de grond is. Maar die heeft het lijfje er ook na. En een kat heeft daar het lijfje niet na. Want een kat wordt groot. En hij kon gewoon niet lopen. Bijna. Want omdat hij zo kort bij de grond was. Was echt heel zielig. Dus Alberto heeft die vrouw ook aangesproken. En zij was de enige die eigenlijk een beetje bereidwillig was om te praten. En hij zei ook, ja, maar je weet dat het verboden is. Waarom doe je het dan? Ja, maar ik kan er nog geen afscheid van nemen. Maar ze zou wel stoppen met de verkoop. Uiteindelijk was er wel geconstateerd dat de mensen gestopt zijn met verkopen. Gadverdamme, ik kan mijn trein niet vinden, jongens. Dus dat was op zich wel positief. Maar ja, hij zegt ook, ik hou het wel in de gaten. En dat is natuurlijk wel heel goed, want ja, dit wil je gewoon niet. Ik heb weer You gekeken, seizoen 2. Dat was ook wel weer mooi. Ik heb Rex gekeken, ik heb nog eventjes All Stars gekeken. Ik heb het idee dat dit de laatste aflevering was, is ook prima. En ik heb mijn nagels gedaan. Ik heb een noodkleurtje, je ziet hem bijna niet. Het is dus ook weer dat lakje van Catch and Shine, wat ik nog steeds aan het testen ben. Ik had daar 3 setjes van met ieder 2 lakjes. Dus hier daar nog 2 lakjes, maar dat is dus dit kleurtje. Nood is niet meer zo mijn ding. Vroeger vond ik het echt geweldig, maar tegenwoordig ben ik er niet meer zo van. Vroeger droeg ik ook heel veel nude lipsticks, maar tegenwoordig eigenlijk ook niet meer, omdat ik gewoon toch wel meer van kleur hou. Ik zie ook dat de dekking niet geweldig is, want ik heb er een witte basislak onder gedaan, maar
zie toch de witte stukjes er doorheen. Dus dat. Ik ga nu even de vuilniszak wegdoen. En eventjes kijken of ik misschien het oude papier een beetje kan aanstampen. Dan ga ik even stofzuigen. Dan ga ik filmen. En dan zet ik jullie bij het bullet journal er wel even bij. Maar dan ga ik nu eerst eventjes mijn dingen doen. En dan ben ik in ieder geval, heb ik in ieder geval weer een video opgenomen. Dus ik hoop dat dat ook een beetje goed gaat met het licht. Nou, de video staat erop. En ik had nu even een oplossing gevonden. Want ik heb gewoon even de gordijnen dichtgetrokken. Want het is gewoon geen doen met het filmen nu. Dus het zonlicht is gewoon een beetje vervelend. Maar de video staat erop. Dus ik hoop dat de beelden een beetje goed zijn. Maar ik vind het niet zo goed. Ik moet deze video's gewoon echt wel in één keer opnemen. Want anders is spontaniteit er vind ik altijd een beetje af. Ik raak ondertussen even op. Er zit ruis op mijn microfoon. Dus die kon ik eigenlijk niet gebruiken. Dus moet ik even naar kijken. Dus even vragen aan mijn vader zaterdag. Want er zit echt heel veel ruis op. Dus moet ik eventjes naar kijken. Want dit is wel heel vervelend. Intussen ruim ik eventjes de camera spullen op. Ik heb nu gefilmd met mijn spiegelreflex. Wacht even. Ik zet jullie even zo neer. Dan kan ik even de boel opruimen. Dan ga ik zo eerst eventjes wat drinken. En dan kan ik zometeen eventjes nog bullet journalen. Even het statief opruimen. Nou, is alles wel weer redelijk rond. Het gaat echt soepel. Maar er staat in ieder geval een video erop. En dat vind ik altijd wel fijn. Dus goed, tijd om even wat te gaan drinken. En dan zet ik jullie nog wel eventjes bij tijdens het bullet journalen. Katjes hebben net lekker gegeten. Ik heb de lampjes al aangedaan. Want ik vond het alweer donker in huis. En dat komt natuurlijk ook wel omdat ik maar één groot raam heb. Maar het is wel echt een struggle. Dus straks met filmen zit ik echt te clearen. En dan moeten de gordijnen dicht. En nu is het eigenlijk gewoon ja prima. Maar goed. Dat geeft niet. Ze zitten nog een beetje na te smikkelen, de katten. Oh, mijn slof zit in beeld. Ze zijn ook alweer klaar. Die zijn weer blij. Ik ga zo even kijken of mijn bootjes nog goed zijn. Ik hoop het wel. Snijbootjes, want dat is natuurlijk eventjes een gedoetje was, maar kan ik het trouwens wel eventjes uitleggen. Ik wil even kijken trouwens. Ik hoop zo dat ze nog goed zijn. Ik zou wel weten of ze niet meer goed zijn. Kijk hoe ze zijn. Zoeken. Ah, ik zie ze. Oh. Prima, zien er nog goed uit. Dus die kan ik gewoon maken. Ja, verder kijk ik vanavond kopers gaan kijken. Ik wil nog even het laatste deeltje afkijken van Man bij het Hond XXL. Want daar ben ik gisteren een klein half uurtje mee begonnen. Voordat Wie van de Drie kwam. Dus dat kijk ik dan nog eventjes af na kopers om te kijken. Ik heb hier lekker GTS-T. Verder wil ik even met het artikel van morgen. Ik moet sowieso mijn blogpost schrijven voor het artikel van vandaag. Ik moet er nog wat foto's voor bewerken, want er moesten er een paar opnieuw. Ik was wat foto's kwijt, ik weet niet, soms gebeurt dat. Heel vervelend, maar goed. Verder heb ik You en Rex. En
ja, ga ik gewoon een lekker avondje maken. Het is nu ook wat afgekoeld, dus ik heb het nu ook wat frisser, maar op zich met een lekker warme trui aan. De zak zit in de kliko. Ik was Mickey kwijt. Ik dacht, oh, ze zit toch niet in die zak. Maar ze kwam gelukkig naar beneden. Dan voel ik echt zo'n oplichting door me heen komen. Maar die is weg. Ik ga donderdag nog een klein beetje oude bier erin proppen. Dan zit het in ieder geval goed vol. En dan hoop ik dat ik, dan kan ik van de week, volgende week de boel er weer in doen. Want dan is die leeg. Dus, nou ja, verder prima avondje. Ik ga dan nu ook lekker relaxen, want ik ga nu verder toch niks meer doen. En dan zie ik jullie gewoon morgen weer, want ja, dat lijkt me te handig. Dus ik zou bij deze zeggen, tot morgen. Een hele goede middag op deze dinsdag. Het is 24 november. Ik ben klaargemaakt en ik heb net een aankoop gedaan voor iets wat ik al heel erg lang wilde hebben. Ik had namelijk al heel erg lang op mijn wishlist de Senseo melkopschuimer staan. Ik kan wel eventjes een plaatje laten zien. Hoe dat eruit ziet voor mensen die het niet weten. Ik zal hem even opzoeken op de blokkersite. Dat is dit ding en daar kun je dus melk mee opschuimen. Dan kun je dus met je senseo kun je dus ook cappuccino maken. Nou, ik wilde dit al heel erg lang hebben, maar de prijs hield me elke keer nog een beetje tegen. Want die dingen zijn normaal gewoon €55. En ondanks dat ik het wel kan betalen, denk ik dan, ja, dat gun ik mezelf dan niet. Weet je wel, voor zo'n bedrag om zo'n ding te kopen. Nou had ik ergens de hoop dat hij met Black Friday, dat hij misschien nog wat in de korting zou zijn. Al geloof ik zelf niet heel erg in Black Friday, want vaak worden de prijzen eerst wat opgeschroefd en daarna gaat er dan een beetje korting af, waardoor het lijkt alsof ik hem heel goedkoop heb. En 9 van de 10 keer is dat niet eens echt zo. Maar toen kwam ik toevallig, toen ik aan het speuren was op internet, zag ik een advertentie staan dat in die blokker app, dat die dus nu voor €30 te koop was. En toen dacht ik, ja, dat gun ik mezelf dan wel weer. Dus alleen, dat hielp me dan, de verzendkosten, die waren dan €5,95, tenzij je hem ophaalde in de winkel. Nou, ik heb zelf geen blokker, dus ik had mijn vader even gebeld van, joh, hè, dit ding wil ik heel graag hebben, maar zou jij hem dan willen ophalen als ik hem in het filiaal laat komen? Ja, dat was geen probleem, dus ik heb hem nu net besteld. Mijn vader heeft dan wel een blokker, dus die kan hem dan even ophalen. Heel waarschijnlijk kan hij vanmiddag nog ophalen, want ik krijg een mailtje zodra de bestelling klaar ligt. En ja, daar was ik wel heel erg blij mee, want nu heb ik hem gekocht. En ja, ik wilde hem al zo lang hebben, dus dat vind ik wel heel tof. Dus daar ben ik blij mee. Verder heb ik gisteravond heerlijk televisie gekeken, weer Koken zonder kijken. Ik vond het echt een hele mooie uitzending. Zo'n leuk koppel ook. En gewoon dat huis was echt fantastisch mooi geworden. Echt, ik sta er echt weer versteld van, maar ik vond dit echt heel erg mooi. Dan heb ik even Man bij het Hond XL afgekeken. Was ook wel, ja, grappig. Het zijn gewoon bijzondere mensen. Maar ja, weet je, dat maakt het leven ook weer een beetje grappig. En echt niet dat ik die mensen zit uit te lachen. Maar sommigen die zijn zo bijzonder, dan schiet ik toch een beetje in de lach. Omdat ik dan denk van, nou, wat hebben we eigenlijk bijzondere mensen op deze wereld. Dus dat was erg leuk. Ik heb weer You gekeken. Seizoen 2 moet ik wel eventjes aan wennen. Want ik was natuurlijk heel erg gewend aan de personages in seizoen 1. En ja, ik moet wel even wennen aan seizoen 2. Maar dat komt ook wel goed. Ik heb Rex gekeken. Ik heb mijn review online gezet. Het was alleen een beetje vervelend. Ik ben heel veel foto's kwijt. Er zijn heel veel foto's zijn weg. Dus ik ben bang dat ik vanavond ook weer krom kom te zitten als ik de foto's ga bewerken voor het artikel van morgen. Want volgens mij zijn ook de beelden die ik had geschoten dat ik de make-up draag weg. Dus dan heb je kans dat ik dat weer even opnieuw moet doen. Dus dat was een beetje vervelend. Ik ben ook bezig geweest met het artikel die vandaag nog online komt. Die komt ook nog online. Alleen daar moet ik ook nog even een paar foto's voor maken. Want het is dan over die wattenschijfjes. Dus die komt ook nog. En ja, dat was verder mijn avond. Het was gewoon lekker relaxed. Ik had lekker gegeten. Nog even gevideobeld met mijn moeder Lente. Want Lente had een shirtje aan die ik aan haar had gegeven. En dat had Nathalie speciaal aangetrokken. Dus dat was wel even leuk om te zien. Lente was ook weer, ja, Lente is altijd lief, maar ze was weer heel rustig. Alleen ze was een beetje moe, maar ze wou niet slapen. Dus ze zat een beetje te brabbelen op de achtergrond en ja, heel schattig. Dus dat, ik ga zo eventjes de kattenbak doen. Dan ga ik ook eventjes het grit weggooien.
Ik ga ook weer even hun bakjes helemaal schoonmaken. De gang is aan de beurt en de douche. En dan ga ik ook even dat glasplaatje helemaal schoonmaken. Want ja, die ziet er niet al te fris uit. En ik ga eerst even beginnen met een was aan te zetten. Want ik heb weer onwijs veel was. Ik hoop dat die handdoeken droog zijn. Ik wil eigenlijk het grote wasrek ook weer naar boven doen. Want helemaal over de, ja, ik denk over 2 weken dat ik de kerstboom ga neerzetten. Meestal doe ik het na Sinterklaas. Al zijn heel veel mensen nu natuurlijk heel vroeg. Maar ik denk dat ik het lekker naar Sinterklaas doe. Dus ik denk dat ik dan de kerstboom ga neerzetten. En dan, ja, of ik doe het 4 december. Het ligt er even aan. Ja, 4 december zou ook wel kunnen. Want dan heb ik eigenlijk niks op de planning. Ja, oké. Dat zou kunnen. Dus, nou, in ieder geval dat wil ik dan gaan doen. Dus dan moet dat wasrek sowieso naar boven. Want dan moet even de boel een beetje verschoven worden. En ja, dan moet ik het sowieso even met 1 wasrekje doen. Tenzij ik de was naar boven breng. Maar dat heeft gewoon geen zin, want het droogt daar niet. Dus goed, ik ga nu eerst even de was aanzetten en hun bak even scheppen. En dan ja, ga ik maar eventjes wat doen. Ik ga jullie denk ik bij de douche erbij zetten. Muisje is ook helemaal weg van het nieuwe gedeelte van de krabbaal. Ze gebruikt hem echt al heel veel. Echt een hele goede keuze. Ik heb ook echt zin om de onderkant te gaan doen. Die gaan binnenkort ook helemaal vernieuwd worden. Dus daar heb ik zin in. Maar nu eerst maar eventjes wat dingetjes doen. En ja, maar even aan de gang. Want ik heb het koud en dan krijg ik het warm. Ik had nog even een tipje die ik met jullie wilde delen. Want sinds ik helemaal alleen woon, ben ik verzot op Ajax. En niet alleen de voetbalclub, maar ook het schoonmaakmiddel. En ik had dus nu deze. En dit is de lentebloem. Dit is ook een milieubewust product. En hij is zo gigantisch lekker. Ik vind het zo jammer dat we nog geen geuren kunnen overbrengen. Maar deze is echt heel lekker. Hij ruikt zo geweldig. Ik had mijn rode op. Ik was normaal heel erg van de rode. Maar ik had deze een tijdje geleden gekocht. En oh, hij is zo lekker. Dus die wilde ik even meegeven. Dat als je op zoek bent naar echt een hele lekkere schoonmaakmiddel. Dat dit echt wel een aanradertje is. Uiteraard zijn gewone low budget merken ook prima. Maar omdat ik eigenlijk, toen ik nog niet alleen was, nooit Ajax schoonmaakmiddelen kocht. Omdat het niet mocht. En nu ik alleen ben het kan kopen, wilde ik deze nog even met jullie delen. Want deze vind ik echt geweldig. Zo, het wordt hier alweer donker. Ik ga de lampjes aan doen. De katjes hebben net lekker gegeten. Jullie horen de wasmachine draaien. Maar ik had dus ook eventjes iets nieuws gebruikt voor de was. Ik zal even het mandje pakken. Moment. Heel lang geleden deze een keer gekocht. Het zijn van die capsules van Robijn. Dit is de Paradise Secret. En ik moest een nieuwe wasmiddel pakken. En dacht ik ga deze eens proberen. En daar heb ik dan heel bijpassend ook de wasverzachter bij. Dus ik ben heel benieuwd hoe de was er straks uitkomt. Kom Mickey. Normaal ruik ik altijd overal even aan. Maar ik heb nu ook niet geroken aan de wasverzachter. Maar dan ga ik het straks gewoon ontdekken als de was klaar is. Nou, heerlijk opgeschoten. Alles is schoon. Waar ik ook heel blij mee ben, is de plaatjes die ik helemaal heb gepoetst. En er liggen nu dus ook handen op. Zie? Echt helemaal top. Ik ben er helemaal blij mee. Ik kan wel zeggen dat dit wel echt een positieve week was.
ja, eigenlijk de dingetjes die ik wilde doen zijn wel gelukt. En ook ja, de dingen die, de projectjes die ik wilde doen zijn redelijk gelukt. Het goede nieuws is dat ik net deze foto doorkreeg. Die gaan we ook even laten zien. Tuurlijk, het loopt nooit van een leien dakje als ik dat wil. Ah, voilà! Daar is hij, mijn melkopschuimer. Die heeft mijn vader dus opgehaald. Ik had hem besteld en hij kon hem binnen een uurtje al ophalen in de winkel. Nou, hoe top is dat? Ik had even de orderbevestiging naar hem doorgestuurd en hij kreeg hem mee. Helemaal blij mee. Zaterdag krijg ik hem. Dus dan zal ik jullie hem uitgebreid laten zien. Ik ga nu even lekker relaxen. Vanavond ga ik het perfecte plaatje kijken. Heel veel zin in. Ik ga de vlog editen. Ik ga mijn foto's bewerken. Ik wil nog even het artikel voor vandaag afkrijgen. Verder kijk ik Hugh en Rex. En misschien nog even een Van God los. Want er is vanavond voetbal. Dus de Hart van Nederland komt laat. Ik ga bij deze ook de weekvlog afsluiten. Mijn batterij is bijna leeg. Ik hoop dat je het leuk vond om te zien. Ben je nou nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren. Het kan er op het rondje met mijn gezicht te drukken en op mijn kanaal zelf. Daar kun je ook het belletje aan zetten. Dan krijg je een melding zodra er een nieuwe video online komt. Voor nu wil ik je in ieder geval weer heel erg bedanken. En ik hoop je gewoon bij een volgende video weer te zien. Dus doeg!